Y papiando información de gobierno, otra instancia que a veces internamente como formador está en los aeropuertos. Se trata aquí de una compañía estatal de más exitoso que tiene manejada para el grupo de Holanda. Aeropuerto de Aruba abre desde el año 1935 y el tiempo ahí está para manejar 2.659 pasajeros para año que viajan especialmente entre Aruba y Curaçao. En el año 2000, la comisaria renovó el edificio y ha preparado para el cambio. A vendía en los aeropuertos para manejar más o menos 2 millones de turistas de terminal que viajan para y fuera de Aruba para varias destinaciones alrededor del mundo. Nou ja, we hebben natuurlijk bij een aantal issues, zoals elke werkgever, belangen. En dan praat ik over pensioenen of over ziektekostenpremies. Dat heeft de revue gepasseerd uiteraard. En dat is meer in de algemene zin, vanuit het werkgeverschap. En daarnaast hebben we ook geprobeerd aan te geven hoe de toerismesector ervoor staat. Hoe de luchthaven zich gaat ontwikkelen de komende jaren. Wat voor investeringen wij van plan zijn te doen en waarom we die doen. Wat voor geldstromen dat met zich meebrengt, dat is nodig voor het totaalplaatje. En daarnaast hebben we kunnen praten over bepaalde zorgpunten die we hebben en waarvan we denken dat de oplossingen mogelijk zijn. Formador expresa su satisfacción de forma innovativa contra manejando los aeropuertos y con planes grandes de crecimiento que